IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Visser Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en freestechniek uit het noorden. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op varieën, zowel nij als jong beroept. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wist het alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen, kom naar Drachten. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommerts. Wij maken buiten mooi. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan het keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl.
Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder hand, meer voordeel krijgen. Studio AI T. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifbuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. IDEMA, duurzaamheid uit Troonrijp. www.idema.nl. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. De zinnen skient hier in Heeg, de tweede dag van de IFKS 2024. Maar zit er genoeg wien? Dat is de vraag, Joert. We hebben nou nog wel een mooi briesje staan, maar we zijn benieuwd hoe dat van de middag zit. Maar wat er ik alles van weet en van de IFKS is Jacob Stienstra. Jacob, goeiemorgen. Ja, goeiemorgen. Nou, heb ik al wat ondervinding in de IFKS, hè? Oh nee, vol, maar wel wat, ja. Ja, wel wat. Want wat heeft nou mooi de IFKS? De IFKS, nou, daar ben wij zo mee opgegroeid. En al wel betrokken geweest. Wij konden vroeger al konden we al het Siepen al. Al het Siepen, daar hebben we ons achterwennen. Daar hebben we het van mooi gekregen. En vervolgens heb ik mijn Siebel verzeild. Ik heb mijn Tony verzeild. En ik heb wel een pikker op stap bij Jeroen de Vos. Dus ik heb er wel wat mooi. Ja, precies. Ja, bekende namen in de IFKS. Hij stelt zelf achter het helmhout zitten? Nou, net echt. Net officieel. Nee. Hij is wel eens die, maar net als skipper in de IFKS. Nee. Is dat wollen? Ja, wat dat ken. Maar nee, we hebben nou de heeltjes dan, mijn neefjes en mijn oomkes en alles mooi met elkaar. Een mooi team, jong team. Prachtig, die jongens die zien dat die het al weer oppakken natuurlijk. Hè? Ja, schitterend. Hoe doen ze het? Ja, nou, dat is een bijzondere dag. Ja, de zielerij had ik altijd een stukje factor geluk natuurlijk nodig. Ja. En wij hebben in welke situatie je komt, dat kan je soms net voorspellen. Ja, het lauwt wel, maar ja, juist is net goed gaan. Nee, nou, misschien Joert dan wat betere resultaten. Dan ben ik helemaal belutsen hier bij de IFKS en IFKS TV, want toen heeft hij een hele skip hier ter beschikking gesteld. Ja, nou, kleren, dat is van de oude ronde seizoenen, dat begin, de oude winterperiode. Een aantal mensen bij elkaar stapt en die hebben het met elkaar georganiseerd. Ja, helemaal super. En toen kwam Gerrit bij mij van, nou ja, we hebben een skipper nodig op het schip. Die met de hele week wel mooi willen. Ja. Nou, ik zei, dat vind ik prachtig, dat geven we zeker doen. En dan doen we alles compleet. En ja, een soort werk verzetten om het uit van elkaar te krijgen. Maar de reacties die ik nog krijg van de laatste dagen zijn wel heel positief. Ja, wat voor reacties krijgt bijvoorbeeld? Ja, mooie beelden en verslagen van elke klasse. Het commentaar, ja, dat is al wel ziekje in de oudtasten, maar we kunnen wel zien dat het wel positief is. Ja. Nou, hartstikke mooi. Joert, beginnen we dadelijk weer mooi de C-klasse. Ja, ik zei al, het waait net heel hut. Bloedt die wien wat steen, Joert? Ja, wat ik weet, dat de voorspelling net goed is. Ook net goed. Dat er weer een fut valt en een beetje naar het zuiden draait.
Dus ja, ik denk dat de commissie aan het wel de baan weer verliezen moet. Maar ja, we zaten zien, maar het is net helemaal super, nee. Nee, de zee zul wel zielen kennen, maar van de middag is het misschien al wacht. Ja, misschien. Of we uitstel, einde van de middag zullen er wel weer wat win komen zijn, maar we zaten zien. Nou, wacht het mooi die aan. Heb je nog favorieten in de C-klasse? Nou, net favorieten, maar je kan wel de favorieten wel uithalen. Nou, die maar de skippen. Die Lietse Lies onder andere. Ja, dan ben je skippen die wel in de A-klasse thuis. En dan is er een skip die er nog op zit, dan wordt het bewezen dat ze het dan niet kennen, want dan skip moet het net lezen. Nee, precies. Dus dan kunnen we goed zien dat het onder de skipper en de bemanning lijkt. Ja. Maar is het toch het goed aan nota, hè? Ja, ze springen er wel uit. Ja, absoluut. Ja. In de B-klasse, wist er een beetje in thuis? Ja, de Hilkje nog. Ja, de Hilkje 2 zit er nog in, hè? Ja. Nee, nou, als ik een klasse, ja, dan ben ik... ja, elke klasse heeft wel echt wel goede favorieten en die springen er wel uit. Ja. Ja, dat zat je. Maar goed, dit maakt het soms onvoorspelbaar. En een beetje geluk erbij bij de vlagjes binnen. Ja, dan moet je goede mensen om je heen hebben die dat joggen. Ja, want is er een skip die het mooi dit waar bijvoorbeeld beter zielen in als mooi wat hudderen wien? Ja, dat is moeilijk te zien. Ja, de lichtere skippen, de lichtere skippen, zien ze wel dat die voordeel hebben. Maar dat zou soms niks, nee. Dan van de middag de A-klasse. Ja, het is dus even een afwachtje. Maar goed, we zullen toch nog even alvast naar ta. Ben er gewoon die echt opvallen binnen, hè? Nou, ja, mij is er de wedstrijd zien op Starum. Nou, ik weet niet, iedereen kon koffie drinken tussen draaien en fjouwen. Ja. Ja, dat is mooi om te zien, maar het bijzonder. Maar ja, van de competitie moet het misschien wat doorwijzen. Ja. Maar dat wint nog 3 skip, wat verdorie. Die lijnen wel 4 uit, ja. Ja, is dat nou verwachting of... Nou ja, komt dat ik misschien een beetje omdat heel veel van die Betros-code binnen, dat het verschil wat grutter is? Of... Ja, nou, Isomar is natuurlijk wel een baan, dan kun je een gruttere baan opzetten. Dan kun je maar gruttere slagen. Dat is eerst wel, dan gaat het veel redelijk gauw uit elkaar. En nu komen we op een liedje de wetter, dus dan komen ze elkaar misschien meer zien. Wateren slagen, mooi. Ja, nou, het kan dat het veel een beetje bij elkaar bloedt. Ja, en dan denk ik dat je dan nooit zo'n grote verschillen krijgt. Nee. Saskia Westerhof is de wedstrijdleider in de IFKS. Die doet alle wedstrijden, maar in een commissie wordt dat organiseerd. Wist ook ik wat voor baan zei je het Del is het zelf? Ja, ik heb je het net zo. Nee, dat is van respect voor de commissie, want ze bloeien verwisselen maar die toen. En dat kan je nou ook wel zien. We hebben die niet aan de start, maar ze hebben nou krijg Del aan weg. Maar ze zijn nog steeds bezig om te zien wij zijn Del is het. Ja. Ik heb wel respect voor Saskia, omdat elke keer uit te zieken. Ja. Hij is er zelf ook nog een favoriete baan? Nee. Nou, Olympische baan vind ik altijd wel mooi. Ja. Maar dat kan net overal, maar dat is mooi, dan komen de skip elkaar weer zien. Ja, dat is meestal het over. Een beetje zien wij ze. Ja, een draaihoek, een lus, een draaihoek. En ja, mooi. Er zitten een soort rakken in en verschillende rakken. Hè. Nou, ik ben heel benieuwd wat het wordt. We wachten al hoe de Eelkje 2 dadelijk zich dwaasheel. Maar eerst gaan we vanzelfs naar de C-klasse. De C-klasse hier op de Hegememar. De zin is erbij, de wien die zit nou nog, goed genoeg. Het commentaar komt dadelijk weer van Mart Huisman en Stuart Hofland. En ik ben benieuwd dat die wien stem doet en welke baan erin komt. Misschien weet ik het al. IFKS TV wordt mooi mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en freestechniek uit het noorden. Jouw bedrijf.
Af van al het papierwerk, dubbele handelingen, wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder ham, meer voordeel krijgen. Studio AI T. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Van de Hegeme maar, ik van de Sjoerd, van Sjoerd en van Mart. Ja Sjoerd, we hebben net zo volle wien. Nee, het is waar voor de lichtwaarspecialisten hier. En binnen dat dan meer de wat lichtere scootjes of ja, toch wel de gruttere scootjes, dat die wat meer drijfvermogen houden wanneer ze in één keer op gang binnen. Ik denk dat de gruttere skip een ietsje meer voordeel hebben maar deze wien. Ja, zijn maar vaak wat de gruttere tuigen zetten, hè? Ja, precies, en dat vooral. Hè. En dan, maar deze wien giet het volle meer om het skip om de gang houden qua snelheid dan qua hichten. Dus altijd maar trotdrielt. Maar we zien al op beelden dat het is al heel minimaal, maar de wien. Ja. Ja, zoals we nou zien op het startskip, ja, daar zijn ze nog even bezig. Ze zijn heel druk bezig om de baan nu te zetten. Het is wat ziekje maar de wien. Maar zoals het nou stiert hebben ze er een Olympische baan in line. Maar de eerste ton op bakbord dan. Ja, dus juist hier we de Olympische baan stuurbeton, hier gaan we bakbeton. Ja, dat wie juist een beetje, hè, bij de A-klasse. Ja, bij de A-klasse. Bij de C-klasse hebben we inderdaad juist gewoon nog een gate shield. De overweging vaak om deze baan te zien is dat die voor de wedstrijdorganisatie wat makkelijker om te passen is als de wien draait. Ja, want dan kun je iets makkelijker met de ton slepen. Ja, inderdaad. Nou ja, als we dan nog even we hebben omsjuggen naar Juster, dan wordt het nog wel spektakel op de finish. Ja, zeker. We hebben natuurlijk de Lietse Lies die op een gegeven moment de leiding oernam van de Ebena Ezer, maar toch 100 meter voor de finish zien meerdere moest erkennen in Orne Heerskop, die toch weer even de daalwinning mooi snoepte. Wel maar de tussenkomst van de umpire even, die deelde een straf uit onder de Lietse Lies. Dus dat we spanning en sensatie in de laatste paar 100 meter. Ja, want wij konden dat natuurlijk net helemaal goed beoordelen. Wij zitten natuurlijk net op het wetter. Maar ja, dat leverde nogal de nodige discussie op. Ja, wat ik begrepen heb is dat de Lietse Lies uiteindelijk de straf heeft gekregen omdat als 2 skippen tegelijk op start gaan, wat dus gebeurde, hè, de Lietse Lies wie ontdraaien en de Engelsman zette de draaien ek in. Dan is het de positie waar de Lietse Lies uitkomt, dat je van bakboord de stuurboord draaien als loefwaarts jacht. Dan moet je altijd vrij blijven van het jacht wat van stuurboord naar bakboord draait. Dus het is denk ik een beetje het plan wat Orne Heerskop waarschijnlijk een paar minuten daarvoor op betocht hier van als hij boven mij draait dan ga ik dit van en dan hek hem te pakken. En ja, zou er dat nou helemaal zelf bedacht hebben of komt dat toch van de mysterieuze adviseur?
Nou, daar moeten we toch nog maar even op rondkomen, want ik waard links en rug al berichten van je ziet de wonnest, maar je Ja, de persoon die wij nam, die is wel aan boord. is wel aan boord als fokkenist, maar net als adviseur. En nou ja, het is nog steeds net helemaal bekend wie deze man nou is. Dus nou ja, dat moeten we dan voorlopig nog maar even een mysterie litten. Ze nemen hem zelf in de ploeg, hè, al de mystery man. Oh shit, dan hebben wij wel invloed. Zeker. Hier hebben ze even in beeld. En zoals je hem, ik ken de rode vlaggen erin voor de bakboordronding. De tonsje is net helemaal goed te zien, maar die hing er in voor de baan die aan Joen is. Dat is een een witte cilinder met een 2 erop. En ja, het is even afwachten wat de wien gaat van. Ja, in principe hebben we het hoe een minuut als 12, hoe het 10 minuten schot wezen. Ja, dan is het voor de wedstrijdcommissie is het dat ze er een knappe start in krijgen. Ja, en mochten ze besluiten om u te stellen, dan krijgen we op het 10 minuten schot de OW-vlaren. Ik wil de rattenstut nemen, reed maar witte gestreepte vlaren die budget ja, we gaan uitstellen totdat er meer wien is. Ja, want we zullen discussies hier nou ik varen, want er zit net heel volle gang in. Nee, het zijn nou nog relatief de ronde, maar het is gewoon zo als ze dichter bij elkaar komen en er is volle meer smarre wien, dan wordt het wel heel minimaal. Ja, ja. Maar ja, ze komen in ieder geval vooruit en daarom ben wij ook wel positief dat de wedstrijd ik wel gewoon trokkeert en kwartieren jochen kan starten. Nou, en soms wordt er vanuit oogpunt van de voorspelling besloten vanuit de wedstrijdorganisatie om even te wachten op een wien. Maar ja, de voorspelling van Joert die is gewoon zo dat het dit is en meer wordt het ook dit. Nee. Dus wachtje loont ik net in dit geval. Nee, hier hebben we de grandioze koploper hebben we hier in beeld. 2 keer een eerste plakje zielt. 2 keer een eerste plakje. Ja, 3 punten voor op de nummer 2, Willem Kramer, die een tweede en tweede plak heeft. En volgens Trollietse Lies, die een tweede en tweede plak heeft. Dus gelijk stiet in het aantal punten. En nou ja, dan het gatje naar de nummer 4 is dan al 6 punten. Dus die 3, nou ja, dat is wel echt het podium. Zouden we het verwachten kennen dat het de komende weken zich ontwikkelen gaat. Hier hebben we het finishskip, de dreg 1. Maar op de achtergrond het zwarte wief. En die hier juist wel een mooie inhaalrace, hè? Ja, want we hebben in die juiste eindigen, die ben op het zande plak eindigen. En die lijn op een gegeven moment volgens mij haast helemaal achter gewoon, hè? Hier hebben we de Dokkumers. Daar gaan we maar 10 minuten schot. Ja, en dan hingen ze nou de IFKS-vlaggen erin. En dat betekent dat het 10 minuten nou wist is. Ja. Dus we hebben geen uitstel. Voorlopig nog net. De uitstel kennen ze op elk gewend moment hijsen. Zelfs als de startprocedure al bezig is of zelfs als de wedstrijd al bezig is. Ja. Dan kennen ze hem altijd. Als je nou toch dat het startskip begint te varen, zullen ze nog net helemaal tevreden wezen hoe het plak bij de start nou luidt. Nee, want dat wie ik wel wat als voorspelling, hè, dat de beam constant een beetje aan het draaien is. Ja, dan is het voor de wedstrijdcommissie wel heel lastig om er een goede start in te lezen, zodat die voor iedereen nou ja, fair is. Ja, hij zit wat in een zuideestelijke richting, Joert. Hij wie van de Moon, ik zeg wie er nog krijgt wat zuidelijker. Of wat eestelijker, sorry. Dus hij zil nog een beetje naar Rugstag in, naar het zuiden daar. Dat er echt al zuideest wordt. Ja, hier hebben we de Lietse Lies, die nou ja, een 200 meter voor de finish nog op kop lag. Maar helaas een strafrondje moest draaien, we hebben rondvol naar het derde plak. Ja, Jochem Tadema wie ik buis aan boord juster. En nou ja, ondanks alle perikelen wie er kon toch dik tevreden en terecht hè, want ze had goed onder de praat. Het tweede en derde plakje, dan kun je direct net de volle verzezen.
Nee, ik zie het mooi waarom in het bootje en toen hielden we het nog even hoor. En ja, hij zei ik ben in het voorseizoen word ik net helemaal tevreden. En ja, toen hebben we toch wat dingetjes omgegooid. En als er nou shit hoe het gaat, dan is hij dik tevreden inderdaad. Ja, want dat beneemde Sibu Siesling juist een beetje even in het nijpartier. Maar wat, ja, er komt, even los van dat skipper best en dan moest dat ding sturen. Er komt natuurlijk volle meer op die oude, want er is echt in ieder een soort van teammanager. En, ja, dat houdt nogal wat in, want je bent wel, nou ja, de verantwoordelijke aan boord natuurlijk. En ja, je moet wel een team even samenstellen wat goed op elkaar afgestemd is. En ja, dat wat goed met elkaar om moet gaan. Het is net alleen nog natuurlijk aan boord, maar het is ik, nou ja, voor nou dat hij het, dat alles in harmonie rint. ja, want eigenlijk hebben we het Sascha, deze mensen die op deze skippers zitten, die shoeren, die zielen even oorloeren per dag. Ik zie hem niet met die band voor. Maar ja, ze binnen gewoon een week met elkaar op vakantie en op paard. Dus ze binnen de hele dag wist maar zijn ploeg. Dus het is wel een beetje meer als alleen nog even oorloeren en wedstrijd zielen. Ja, want zoals we zien hier op de achtergrond varen, een grote clipper. De meeste ploegen die huren er dan een volskip bij, waar ze dan machinaal sliepen, eten, gezellig hebben. En ja, dat is net niks als je een week lang bij elkaar op een lip zitten. En dan praten we van de week nog even met Agen, maar we hier het juist hoe dat er nou zo'n zegt dat skippen in die IFK zitten. En dat ze nou eigenlijk een commissie op hebben gesteld om de volgvloot wat in bedwang te houden. Dat is mooi hoor. Ja, die duidt natuurlijk steeds verder. Dit wie 2 keer een toeter die we hier dat zal betekenen dat denk ik de uitstel erin komt. Ja, daar reed er al. Daar hebben we hem inderdaad. Nou ja, dat beschutt dan ja, dat de wedstrijdcommissie er net een goede baan in kan lezen. Dan moeten we het nou maar op politiek of zoiets hebben, denk ik. Ja, ik weet het ik net. Ja, we kennen het ik nog wel even hoe ja, daar kunnen we het even over hebben. Ik heb je het dat we bij de takkomst dat ze daar een geheim wapen aan boord hebben, Jood. Ja, dat is in ieder geval een man uit lang water wezen. Ja, misschien wel de eigenaar van het schip. Het ekkel is op een oorskip sealed. Dat klopt. Die sealt momenteel in de B-klasse. De Westenwind, de vroegere opshitter. Ja, die... Daar heeft volgens mij met de kroeg zitten, heb ik begrepen. Ik heb wel eens een biertje met hem dronken. Ja, dat is vaak wel gezellig even. Dus wie is dat de scootjes eigenlijk wat heen en weer varen. En ja, wat doe je nou aan boord, Sjoerd, als de uitstel erin komt? Ja, nou ja, wat doe je? Ja, wacht je, hè? Ze nemen het wel eens de waiting game. Hier is het belangrijk om toch een beetje de concentratie erbij te houden. Want als het ASM toch in één keer losgaat, hè, dat die uitstel naar beneden gaat, dan is het nog 6 minuten tot de start. Dus de kerst ik net denken van we varen een iFut, we gooien hem voor anker en we wachten wel tot het begint. Nee, want als de wienfut valt, dan heb je natuurlijk wel een probleem als je te 4 fut binnen bij de start. Ja, zeker. Dan kom je er net meer. Nee, dus je moet toch wat praten. Natuurlijk, je kan wel even wat relaxen en praatje met iedereen. Maar een keer is het zo dat dit heel lang duurt en dan moet het toch in één keer los. Ja, dan is het toch altijd de kunst om dan weer de volledige focus op te pakken. Maar dat is wel, dat zijn wel uitdagende dingen hier. De Dokkumers weer, de Ebenhezer. Volgens mij zitten er weinig mensen nu Dokkum aan boord. Ik zie al hier nog 2 jousters aan boord. Die zuster al, hè, die jousters? Ja, die binnen overal. Die binnen overal thuis. Die binnen overal thuis. Dus ik zeg dat het finishskip aan het varen is. Dus misschien ja, is het net alleen aan de start, maar verliezen ze de hele baan wel. Hier hebben we Vagroensje, weet ik nog een ex-IFKS kampioen op zijn jacht. En hoe wie hebben we het dan? Zeker Heerschop. Sure. 12-voudig kampioen. En de heid van Horne.
Ja, we zullen hier even sjuggen. We krijgen al aan, Jochen. We hebben hier het klassement. En dan zien we dat de Engelsman 2 dagoverwinningen al boekt heeft. In de 2 wedstrijden die er wist binnen. De Ebenhezer staat op nummer 2. Die heeft een 3e plakje en een 2e plakje. De Lietselies een 2e en een 3e plakje. Daarna de Vrije Vogel. Ja, en die zitten dan toch wel een eindje achter, hè? Ja, en die groep die daarachter ook op, die stiet toch nog vrij dicht bij elkaar. Want het Zwarte Wief, de Iertswel, de Lonnik en de Breibek, die staan op 2 punten van elkaar. Ja, we zien hier nou het klassement en na 4 wedstrijden dan maken we de slechtste outlook, hè? Ja, klopt. Dan moest die slechtste wedstrijd dan in de streep doorheen. Als we hier verder gaan naar het 2e scherm, dan hebben we daar op het joggende plakje de 2 gebroeders. Op 10 de 3 haringen. Op 11 de Singelier. Op 12 de Takkomst. 13 het Woudwief. 14 de Tijefte. 15 de Alen. En 16 de Gerrit Inse. Ja, en bij de Alen we staan OCS. Dat is een afkorting voor On-Core Site. Dat betekent dat de Alen te betiert starten is. En bij de Gerrit Inse we DNF. Dat staat voor Did Not Finish. Dus die wil de wedstrijd starten, maar het hem net uitmaken eerst. Ja, en dan krijgt zij 17 punten. Dus dat is nou ja, 16 plus 1 punt, hè, omdat er 16 deelnemers in zitten. Klopt. Ja, en dus je weer de scootjes wat heel wien bij elkaar langs varen. Ja, dan zal ze het net, ja, inderdaad net de 4 bij het startskip gaan. Nee, en het is nou echt zaak voor de wedstrijdorganisatie zelf om alert te blijven. Want mocht het zo wezen dat er toch even een periode komt van een beetje meer wien en een beetje stabiel, ja, dan moeten ze voor het tas slaan en die procedure opstarten. Zorg je dat de banen klaar vooruit. Ja, want als zij nou straks starten en zij de eerste tonnen gaan, kennen zij dan midden in de wedstrijd ik weer eruit gooien? Of? Ja, ze kunnen hem altijd uitbrekken. Het zei minen dat, nou ja, dat de wien echt op is, dat skippen gewoon haast net bij vooruit komen, in elkaar duwen of juist heel ver uit elkaar. Of er zit een wiendraaiing in, waardoor de wedstrijd eigenlijk al sealed is en de achterbloers nooit weer onjekje kennen bij hun voorgangers. Dan kunnen ze de wedstrijd ook uitbrekken. En daarna is dan de vraag, de wedstrijd die oud Brutsen is, gaan ze die dan ook weer opnieuw starten? Of zitten ze dan van in verband met de tiert, hè? Want we hebben natuurlijk een druk programma, maar voor jouw klasses gooien we hem er helemaal uit en gaan we waans die op het Tjoekemar inhellen. Ja, want dat is de inhel daar, hè? Ja, waans die op het Tjoekemar, we hebben die ben we op sleert. En dan in principe Tons die de wedstrijd op het Tjoekemar. Maar waans die zit ertussen als rustdaai. Maar mocht er een wedstrijd uitvallen, dan geven we die dan inhelling. Hier ben we bij de nummer 4 in het klassement. De Vrije Vogel. En als we nou even sjuggen naar Joet, we zouden krijgen, ja, de gruttere skippen die, nou ja, die hebben wat voordeel Joet. Dus wie tippen wij voor Joet? Ja, ik kan wel eens daar voor het Zwarte Wief wezen, de Breibek. De Engelsman die me zeker net vergeten. Maar hè, de omstandigheden zijn nou dusdanig licht dat het er eigenlijk net meer om gaat wie het de meeste wien, maar wie het überhaupt de wien. Dus je ja, gewoon hele in de mar hele vlak wetter, hè, dus als je begin rimpeltjes op het wetter, ja, daar stiet gewoon echt helemaal nul wien. Als je daarin komt te lezen en dan hoor die het wel even een privéstrookje wien, ja, dan wordt de verschil nog vrij gauw vrij groot. En als je weer het startskip zeggen we, is ja, je weer. Je nou toch dat de vlaren een beetje beginnen te wapperen. Dus misschien dat er een beetje aankomt. Dan hing het die Rotterdam hing het er nog steeds in en dat is dan uitstel voor onbepaalde tijd. Zit er een maximum aan?
Ik weet eigenlijk net voor de C-klasse of er een maximum oor zit. Er zal vast een einde starttijd wezen voor de laatste start op een dag. Maar of dat voor de C-klasse omschreven is, dan moeten we gauw even in de boekhouding duiken. Ik durf het zelfs net te zeggen. Dat geven zij in het ziekje. Maar ja, ze hadden vaak wel een beetje zelf rekening mee. Maar in principe starten we maar de B-klasse om een kwartier voor half, meen ik. Alle voeren starten we. Dus ja, als we om een kwartier en nog net starten binnen, dan wordt het wel heel kritisch om de B-klasse nog op die te starten. Dus daar is zelfs een beetje... Maar dat schema zitten ze toch wat in de holle. Ja, wat zou het hebben? Je wil weer iets meer rimpeltjes op het water. Er stiet wel een zuchtje wien. Dus het is echt ziekje om er een goede baan in te lezen. Ja, en we hebben de wedstrijdorganisatie die zal toch pas wat gaan ondernemen op het moment dat er echt even een constant windje is. Dus net even af en toe een zuchtje, maar je hebt toch echt wel minimaal een paar minuten eerst en een constante wind nodig om überhaupt de baan en de start er goed in te lezen. Ja, want anders wordt het wel wat een gelukzielerij natuurlijk. Ja, dan wordt de factor geluk die wordt echt een beetje te groot. En wielst en wij wielst de uitstel er nog in hangt, gaan wij de hele even uit met het commentaar, maar we binnen zo gauw dat er wat gebeurt, we hebben hem weer om, dus hopelijk tot gauw.
Het is haast windstil en daarom is de C-klasse nou uitsteld. Spietig genoeg, maar gelukkig is hier skipper Wietse Heerskop van de Grutte Geert uit de Grutte A-klasse. Wietse, goeiemorgen. Goedemorgen. Ja, jammer hè? Ja, dit wil je liever niet hebben, nee. Nee, want wie het wel een beetje in de lijn der verwachting dat het wordt op minder wijze zo? Ja, volgens mij wel. Het weer zou beter worden, maar doe mij het weer van de SKS maar. Dan een mooi windje en dan kunnen we mooi zeilen. Maar ja goed, dit is ook leuk. Ja, we hebben nog wat trein erbij zelfs dus en Hudde Wien of in ieder geval Wien. In ieder geval Wien, ja. Ja. Nou, Sieltien broer in de C-klasse, hoe is dat? Ja, het is altijd leuk om even te kijken. En nou ja, goed. Hij doet het beter dan dat wij het doen tot dit moment. Dus hartstikke mooi. Leuk dat hij het over heeft genomen ook. Ja, want dan hebben we het over Oone Heerskop van Zelsman, de Engelsman. Ja, hij doet het beter dan hij misschien zoist, maar hij zit nog net in de Grutte A. Nee, maar als hij zo door blijft zeilen, dan komen we volgend jaar of het jaar daarna wel tegen. Ja? Volgend jaar zoist het al, want hoe gaat het bij die in de Grutte A? Nou, we hebben de afgelopen 2 dagen wat pech gehad. De eerste wedstrijd vielen we uit met schade. Nou, dat was doodzonde. We waren mooi op weg naar een leuke klassering. En gisteren zat het niet mee. Nee. Dus dat was pech. Want die situatie op die eerste wedstrijd bij Hielpen, toen verliet hij hem de wedstrijd omdat er wie wat maar de gaffel? Wat gebeurde er correct? Ja, in de Gijp brak de gaffelbek. En toen hebben we nog even geprobeerd om hem uit te zeilen. Toen dachten we van nou, als het nou finish is na het laatste kruisrak, na dat kruisrak, dan zeilen we wel uit. Maar op een gegeven moment werd het gewoon te gevaarlijk. En zagen we ook wel dat overstuurboord met de gaffel in de zijstag, dat ook niet meer zeilen was. Dus toen zeiden we van, het is beter en veiliger om te stoppen. Ja. Helaas. Ja, wel heel jammer voor zelfs. Maar je hebt gauw weer oplost, want de volgende dag weer niet meer weg. Ja. Hoe knap stok ik het zo gauw weer op? Dan heeft het netwerk die is bellest? Of? Nou, we hebben gelukkig zeilen we al een tijdje mee. En Sikke zeilt natuurlijk ook al een tijdje mee. Dus vanaf mijn 11e loop ik hier wat rond. En gelukkig had Tony Brunnel nog wat tijd over op zondagmiddag of op zaterdagmiddag. Dus die heeft de gaffel weer helemaal netjes gemaakt. En we hebben een oud bemanningslid van ons die werkt bij Molenaar. Dus we hadden het zelf ook snel weer bij Molenaar. Dus ja, uiteindelijk was het wel even een hele snelle actie. En was het, ik denk dat we om 4 uur aan de wal lagen en om 9 uur hadden we het spel weer voor elkaar. Dus dat was wel echt super. Ja, fantastisch. Heel fijn dat het kan hè, in de vloot. En het is wat we altijd al zeggen, het is een mooie club met mensen. En dat dit zo snel geregeld was, dat is super. Ja, ongelooflijk. Ja, dat is wel heel fijn als de volgende dag de zielenkist. Ja. En die tweede dag, hoe ging dat? Nou, we zaten er bij de start mooi bij. Maar het tweede kruisraak gingen we samen met Jestemar gingen we het meer op. Ja, dat bleek uiteindelijk net even niet de slag te wezen. En raakten we ook een beetje de aansluiting kwijt met de eerste 3. Ja, Jestemar had net even het geluk dat hij nog voor het hele spul langs kon. En ja, wij belanden daar wat in de giebes. Nou ja, en dan zit het soms even heel erg tegen. Dure meters. Hele dure meters, ja. Ja, hoe kist er nou nog op anticiperen? Dost er nou dan de volgende keer wat oorzien? Of is het al een adviseur? Of dost dat zelf? Ja, nee, ik heb een goede adviseur achterop zitten. En natuurlijk hebben we na de wedstrijd wel even doorgesproken. En ja, goed, we hebben het erover gehad en we zeiden van ja, als we de wedstrijd nu weer opnieuw zouden zeilen, zonder dat we wisten wat er allemaal nu gebeurd was, ja, dan hadden we niet heel veel andere keuzes gemaakt. Nee. En dat hoort er ook een beetje bij het aanvallend zeilen. Dan kan het ook even de andere kant opvallen. Nou, en dat was helaas gisteren het geval. Ja. Nou is in Heid Sikke Heerskop, die zielt voor het eerst net mij. Hoe zit hij erbij op het skip? Nou, voor mij sinds gisteren wel wat rustiger. Hij heeft de eer om op onze 3 kinderen te passen deze week. En dat was, in die Hielpen was het nog even wennen, geloof ik. Maar sinds gisteren hebben ze volgens mij wel een beetje een manier gevonden dat ze het goed met elkaar kunnen doen. En voor mij ligt hij ligt altijd al 's ochtends al even bij Onne te kijken en 's middags bij ons. Nou, dat is natuurlijk fantastisch en vindt hij ook mooi. Ja. Hij mist het vast wel. Maar ik denk dat hij blij is dat wij het in ieder geval nog doen. Dat hij er nogal, dat hij nog kan kijken hoe die schepen het uiteindelijk doen, ja. Ja, precies. En hij heeft dus wat aanleiding van zijn pakensissers. Ja, dat kun je wel stellen, ja. Maar bemoeit hij hem nog mooi Jim varen? Of, Nou, nee, niet echt. Kijk, gisteren heb ik hem wel even gebeld van, want wij zaten ook van, ja, dit is niet hoe we het willen hebben.
of we nou echt gewoon rare dingen deden tijdens die wedstrijd. Of dat het schip niet liep. Of hij heeft er zelf natuurlijk ook jarenlang op gezeild. Dus nou ja, goed. Het moet ook nooit eigenwijs zijn om een beetje advies van je vader over te nemen. Hè? Nee. Daar vreeg je hem ik wel om. Ja, nou goed. Zeker als het allemaal lekker loopt, dan is dat ook niet noodzakelijk. Maar ja, goed. Wij hadden natuurlijk wel verwacht dat we niet op Heeg met zoveel punten al in het klassement stonden. En zaterdag is dat dan malheur. En gisteren, dan is het wel even nadenken van, hoe kan dit ook anders? Ja. Nou, komst mekaar misschien tak om hier al, of misschien gaan we niet vanuit, hoor. Nee, precies. Ik hoop het net voor Dijven zelfs. Nee, dat komt ook wel goed. Dan heb ik nog een paar dagen te gaan en hopelijk kunnen we wel bij Zielen. Dus dan kun je wel wat goed maatje vanzelfs. Maar dan komt die broerke misschien een keertje in. Ja, zeker. Nou, daar gaan we vanuit. Ja, daar gaan we wel vanuit, ja, inderdaad. En hoe is het dan om Simmelkoor te strijden? Ja, goed, dat is hartstikke leuk. Maar ja, het is ook... kijk, we hebben ook wel een beetje dezelfde stijl qua zeilen. Dus, en dat was met Sikke ook altijd wel zo. Dus je komt elkaar wel vaak tegen. Dus je zit wel vaak op de startlijn. En goed, na de wedstrijd is het weer familie. En tijdens de wedstrijd is het gewoon iemand waar je tegen zeilt natuurlijk. En goed, dat gaat op scherpst van de snede natuurlijk. Ja. Maar het kan wel. Je bent er net of onboord dat er toch wat van, we kunnen je met de Maimakoor zielen in plaats van Tjemmakoor, dat je het wel van elkaar ha. Ja, nou in het begin toen we met de Woeste Orne begonnen, toen zeilde Orne ook bij ons mee. En toen zeilde die bij mij achterop en bij Sikke dan nog in de A-klasse ook, dus dubbel. Ja, dat was natuurlijk fantastisch. Dat is... goed, het is toch altijd een beetje een chemie hè, tussen broers. Waarin je, als je ook jarenlang samen hebt gezeild, elkaar wel weet te vinden. En ook een beetje van elkaar wel weet waar je op aan kunt. En dat is, dat is natuurlijk hartstikke mooi. En wij hebben dan het geluk dat we 2 hartstikke mooie scootjes hebben waarmee we zeilen. En dat we het nu op deze manier zo doen. Nou goed, nu is het gewoon strijd. En hoe het ooit een keer anders komt, dat kan altijd. Maar dat is altijd leuk. Ja, precies. Ja. Je hebt het virus wel echt van je hart te pakken. Ja, goed, als je vanaf je 11e aan boord zit, dan is het met de paplepel ingegoten. En in het verleden natuurlijk altijd naar de eilanden, samen op het scootje, na de IFK's dan. Ja, dan groei je ermee op en het is, ik vind het fantastisch. Ja. Het is echt heel leuk, hè, waar we het net ook al over hadden. Het is wel een hele leuke club mensen bij elkaar. En goed, als je van de concurrent PJ uiteindelijk een gaffel aangeboden krijgt voor de volgende wedstrijd en ze zeggen van jullie moeten gewoon zeilen en moet elkaar komen, dan dat is het mooie van de IFK's. Ja, het is echt mooi elkaar zielen en elkaar helpen. En ik die strijd omgaan wil om dat iedereen mooi dwang kan. Ja, du hast nu zelf ik ben, groei ik helemaal op in de vloot. Ben dat ik een beetje zielers? Nou, ik denk, goed, daar zijn ze nog een beetje te jong voor. De oudste is 7 en we willen het ook niet te veel pushen natuurlijk. Dus ze moeten een optimistje? Van Orne hebben ze een optimistje gekregen voor de verjaardag. En die ligt bij ons achter het huis in de sloot. Maar kijk, het blijft een mooi spelletje. En als ze het leuk vinden, moeten ze het vooral doen. En als ze het niet leuk vinden, dat is ook prima. Ja, precies. Ja. Nou, ik ben heel benieuwd hoe het vierde dwars is in Grutte A. Hij is nog een paar keer. En ik hoop dat het voor die wetter gaat. Ja. Ik wie nog trouwens nog één ding benijd, zit ik me nou te bedenken. Du hebt een hele bijzondere kleur groen op die scootje. En ik hoppen in de mest. Ja. Waar komt dat bij? Nou, wij hadden met de Woeste Orne al een hele bijzondere kleur wit. En we zeiden van het is wel fijn als mensen het scootje goed eruit kunnen pikken in de wedstrijd. Hè? Want er zitten een hoop mensen op de dijk of langs de kant. En dan is het wel fijn als die goed identificeerbaar is. Ja. Dus we gaan soms wel een beetje voor de uiterste. En goed... die kleur boven in de mast, dan zei van dat is op zich wel weer mooi en dat heeft ook wel weer wat. En zo proberen we wel eens wat. Ja. Nou, het leuk. Het valt inderdaad goed op, dus dat hem goed in dan. Ja. De wedstrijd wordt naar alle gedachten afgelast. Terjocht. Nou, dat is jammer. Ging je een goede baan in, hè? Nee, dit is geen zeilbare wind. Nee. Jammer. We wachten het nog even, maar het is nou voor zo'n wedstrijdleider echt wel heel lastig, denk ik, om een baan erin te lezen, of net?
Ja, het zijn hele kundige mensen op het wedstrijdschip. Dat doen ze eigenlijk al jarenlang hartstikke goed. Maar ja, hier valt geen eer aan te behalen, nee. Nou, we wachten het al. Ja. Mocht dus nog zielen, joh, het succes en ons succes voor de komende... Ja, dankjewel. Wietse Heerskop dus, skipper van de Gruttegeert in de Grutte A-klasse. Dit hier in de IFKS. En ja, je zult het achter mij, het wetter is hastvlak. We wachten het al, als het zielt worden of de C-trog in of een van de orenklassen. We wachten het al en dan komen we vanzelfs bij je weer om. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerte laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, doorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifpuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. Idema, duurzaamheid uit Roerij. www.idema.nl. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder ham, meer voordeel krijgen. Studio AI T. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en vreestechniek uit het noorden. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan het keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba. Altijd meer als 80 campers op varieën, zowel nij als jong beroept. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wiskt alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten.
Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten.
De scootjes hier op de mar, die hebben de zeilen weer naar onderen die. Ze dobberden maar wat voor de startlijnen als die er al in lag. De C-klasse is spietig genoeg allast. Mart Huisman, doos het commentaar van die C-klasse terug te kar. Ja, als we hier nou even naar de mars juggen, dan we zien helemaal geen rimpeltjes meer. Vanmorgen toen we op het boordje naar je commentaarpositie daar kwam, toen stonden we een beetje. Maar zoals de voorspellingen al wierden, is de wien helaas helemaal fit van. Ja, wat verwachtest van de rest van de dag? Ja, zoals ik krijg zelf even op de Windfinder zien en zoals de voorspellingen, krijg je de deal winnen aan boord, dan wordt het al even wat penibel. Dus misschien dat het de hele dag net trok is? Ik ben er bang voor, ja. Maar ik hoop het natuurlijk wel. Want wanneer tot hoe laat mag de shield worden? Ze maken natuurlijk gewoon, volgens mij gewoon voor onbepaald die het uitstellen, zolang de startprocedure net begonnen is. En dan, dat wordt gewoon dealt met de skippers van, dit is de verwachting. Dus ze hebben natuurlijk wel het schema waar ze maar zitten. Maar het is net uitsluitend dat, volgens mij in het verleden, ik wel eens dat er pas om 4 uur starten is. Ja, dan zullen net alle klassen misschien stierlijk kennen, maar misschien wel een klasse dan nog? Dat is dan de verwachting dat er dan misschien op het einde van de dag, dan zou er misschien nog weer een hele beetje komen dat dan nog in je klasse gaat starten. Ja, en de rest die zal hem dan inhalen op Ignebreg op Waarsje. Ja, dus deze wedstrijd gaat dan naar Waarsje. Deze gaat, voor zover ik weet, naar Waarsje daar. Ja. Hoe is het, liep het voor morgen? Ja, morgen liep het gelukkig wel weer een beetje beter. Ik zeg, krijg een 8 jochen knopen, dus dat is een treien. Dus dat is een mooie win. Ja, gelukkig, want we willen net zo hier als Vlinie hier. Toen we hier de volle win in de IFKS, hoe ik bij sommige klassen correct genoeg zield worden om een kampioenstitel uit te delen. Verwacht je dat ik een beetje dit hier mooi te weinig win? Of? Nee, ik heb nou de voorspellingen zien voor de rest van de week en dat liep het wel goed. Dan houden we wel win en kennen de wedstrijden wat er ook in. Gelukkig maar, want dat willen we vanzelfs wel. De zil gewoon, dus hopelijk komende dagen gewoon zield worden. Hoeveel wedstrijden moeten er zield worden om een kampioenstitel uit te delen? Ja, bij mij weten ben dat er 5. 5, ja. Oké. Ja, want is dat misschien nog oors in de SKS of IFKS, dat wist misschien? Ja. Nee, dat door ik zo net te zeggen. Nee, zo goed heb ik de regels net in. Nee, nou dan zie ik je dat nog een keer op. Bedankt als de virus, maar dan morgen maar weer, denk ik. Helemaal goed, dankjewel. Ja, ik zal je morgen weer wijzen. Ja, hartstikke leuk. Nou, dan hopen we dan weer een verslag te krijgen van die en Sjoerd vanzelfs van de C-klasse. Helemaal goed. Dankjewel dus, Sjoerd Hofland, dat hij er weer en Mart Huisman van de C-klasse, die het helaas spietig genoeg net er ook in duwt. We hopen je misschien nog letter op de dij zielen te kennen, maar het is echt afwachtje, want ja, zat je achter mij schenken, ja, is er gewoon net genoeg wien om zielen te kennen. Morgen dan hoop je weer zielen te kennen en dat zou dan bij Sleert wezen. Maar we wachten het gewoon af. We beginnen het nooit dadelijk, nooit reclame, geven we gewoon nooit het wachtscherm. En als er dan weer wat gebeurt, dan ben we vanzelfs weer bij overom. Ontza. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En toch Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Het Makkemerscootje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en vreestechniek uit het noorden. Jouw bedrijf. Af van alle papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder ham, meer voordeel krijgen. Studio AIT.
IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten.
Het is nog heel tijd stil hier op de Hegememarendij treien van de IFKS. De C-klasse is allost en de B-klasse die is nou een beetje on het dobberen bij de startlijnen. Maar of die trok in kan, dat is nog maar de vraag. Die is nou uitsteld. De heren die het commentaar daarvan leveren, Harmen en Sietse Brouwer, die zitten hier al wel weer aan boord. Sietse, wat denk je ervan? Ja, het is wel heel tin alweer, het windje. En ja, je ziet hier natuurlijk op maar wel wat vlaagjes liggen, maar ja, ergens is het wel blak. Dus ja, ik denk dat ze moeite hebben om een baan er überhaupt in te lezen. Dus ja, op het moment kunnen we zeker net starten. En ja, misschien wat het brengt. Maar ja, je bent natuurlijk wel een goede baan erin lezen kunnen. Hoe je net te starten? Nee, dan heeft het geen zin, want dan is het misschien net eerlijk. Ja, nou ja, dat ik. Hè, maar ja, het moet natuurlijk wel een eerlijke competitie wezen. En ja, het moet gewoon goed zielbaar waar wezen om een goede eerlijke wedstrijd te krijgen inderdaad. Ja. Harmen, do heeft vliegen weekend hem ik zielt in de SKS zelfs heel oorbaar als dat we nou hebben. Ja. Is het is het moeilijker misschien nog wel maar weinig wind te zien als mijn huddenwind? Ja, maar lichtwaar is het zeker moeilijker. We hier te houden vreten. Ik moest echt wel schakelen van huddenwind naar wat mindere wind. We staan natuurlijk heel rustig op het skip. Alles zo rustig mogelijk. Rennen op het skip. Het vakje heel rustig onloeken. Het scoortje heel rustig onloeken. Dus al je krijgt even. Ja, het is correct even wat zuinig met het spul om je is maar. Het is nou echt waar voor de boeren. Mooi om te meen. Zeg maar. Dus, ja. Maar net op de ziel. Nee, net op de ziel. Nee, maar het vergt dus op meer finesse, wat meer focus misschien. Ja, absoluut. Zeker weten. Ja, dat denk ik wel. En wat ziet ze krijg ik zo uit het is echt vlaagje waar, vlaagje ziek hier en daar. En ja, dat is mooi. Hudderwien is dat natuurlijk ja, wat makkelijker. Ja, nou hier met Mart Huisman, hier kreeg ik zitten. Toen hier met er even over wanneer gaat een kampioenschap terug. Wanneer moest een geldig kampioenschap leveren je. Bij de SKS is het ook 4 wedstrijden minimaal zielen. In de IFKS begreep ik is het 4 wedstrijden die is te volbrengen mast. Ja. Kisto, als er een wedstrijd start is, tijdens de wedstrijd is van als wedstrijdleider van we horen er maar op. Of is iemand een start met weken oeren trossielen om u te zien? Nee, zeker net. Altijd al je de kist me gewoon nou shit inderdaad. Dat het echt net meer zielbaar is en de kies geen eerlijke wedstrijd meer varen. Omdat de wind voort ja, dan is het gewoon clear. Ja. Is het ervoor kiezen om hem er helemaal uit te shitten. Dus dat is ik wel eens een keer gebeurd. Ja. Bij de SKS, ik was dacht ik, hè. Maar bij de IFKS gebeurt dat volgens mij vaker. Ja. Dus er wel wat correcter op zijn en dan. Ja. Nou, ik ben benieuwd als er nog sealed worden kan. Wat denk je hiermee van? Nou vallen de protes uit de loft. Dus ja, ik heb er een huddehol in zitten. Ja, nou ja, als je het zou zeggen, denk ik van net. Maar ja, je weet het nooit hoe het komt. Nee. Is het dreig voor zo'n wedstrijdleider, ja, je bent een wedstrijdleider misschien, maar is het dreig voor een wedstrijdleider ook om mooi dit waar wat erop te bedenken? Ja, tuurlijk. Nou ja, wat op te bedenken. Je weet gewoon dat hij maar wat vult, mooi wien. En ja, dan moet hij ook nog constant uit een goede hoeken komen. Hè? Ja, dat is natuurlijk altijd wel spannend van een wedstrijdleider. Natuurlijk. Ja, maar ik denk dat Saskia er heel goed in is. En die weet denk ik heel goed wat ze doet. Dus alle vertrouwen daarin. Die zal altijd een goede beslissing nemen wat dat betreft. Ja, nou, we wachten het al. En dan dan jaren we hem dadelijks vanzelfs mooi het commentaar. En dan is mooi wel weer. Het zo mooi wezen. Maar als het net kan, dan kent het net. Dan houdt het gewoon op. Ja. Ik hoop het ook. Ja, absoluut. Ja. Want dan met ja, zo mooi was het Cecilie kennen wat dat betreft. Ja, nog een beetje hoop van de midden? Of, Ja, ik krijg de windgoeroe even pensioen en de Finder, maar er komt net volle wind. En een knoopje, 1 of 2, nou ja, dan weet je het vaak wel. Alleen nog is wat jongen je houdt, maar ja, het kan hartstikke wat opbouwen. Dus me krijgt wat er gebeuren gaat. Ja, nou hopelijk wordt het morgen dan wat beter. We wachten het voor jou we weten het nog net zeker, want de B-klasse het nou nog uitstel. En dat betekent nog net dat het allost is, maar we wachten het even aan en dat zal nog even wachten moeten totdat we het weten. Maar als we het weten, dan jerry het natuurlijk zo gauw mogelijk van u. En dan volgen we die wedstrijd hier op de Hegememark. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal
en troch Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en vreestechniek uit het noorden. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk. Dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder ham, meer voordeel krijgen. Studio AI T. IFKS TV wordt mij mogelijk maken troch hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en troch Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten.
Ja, wat doe je op een dij als er alleen maar uitsteld wordt of zelfs misschien wel oorlast? We binnen even onboord bij de Strietbur, mooi skipper Steven Siesling. We staan op het volgskip. Ja, Steven, wat is dit voor waar? Nou, dit is net een zielenzwaar. Er is geen wind, dus ja, we kennen het vallen. Wat is dan bij? Ja, we zwemmen wat, we doen wat speeltjes, we zien een prachtig journaal en we hebben om, ja, zulke soort dingen. De wedstrijd van Juster wat langer evalueren en gebakkie en koffie drinken. Ja, wie het nedig, dit journaal waarom zien? Nou, voor u al even, ja. We doen het net zo best. En dus we moeten alle dingetjes even extra evalueren en dan moeten we wat sneller vooruit met skip. Baal je ervan? Ja, zeker, tuurlijk. Dat is net wat we willen. En ja, het lijkt ik nog net echt helemaal eerlijk boven. Dus we kunnen net bedenken wat het is. Dat is wel spietig, ja, want de week is al begonnen. Dat komt jou erachter denk ik in het vastseizoen. Ja, dat klopt. Met vaste zien we goed. En we doen gewoon alles wat hetzelfde. En alles stiet er hetzelfde op. We hebben alles of jou ook in Nijmegen. Maar het lijkt nog net boven. Jammer. Nou, het is prachtig waar. De ploeg staat hier achter. Misschien kunnen we dat wat in beeld brengen. Die staan nou mooi omheen. Wat doe je dan op zijn dijk? We zien een soort meisje zwemmen. Maar ik zie er een hele mooie vlag boven hem hingen. Waar je dan? Ja, dat is Hendrik. Hendrik van der Zee. Die is 24 hier op het scootje. Hij had bij Sibo begonnen en nu hij het de tros zetten bij ons. En wij houden al 24 iemand vol. Dus dat is machtig. En hij altijd zien inzet. Hij er altijd bij. Dus super. Wat vond Hendrik er volgens zelf van dat hij hier zo pontificaal op het skip hing? Ja, dat vindt hij mooi. Dat vindt hij prachtig. Ja, hij stiet daar ik nog. We redden. Ja, Hendrik, is Hendrik nog aan boord hier? Want dan kan die ik wel even naar voren komen misschien. Ja. Hendrik komt er wel bij. Ja. Wat voor... Hendrik! Ja, goeiemorgen. Lokbeeske! Ja, dankjewel. Leuke verrassing, zo? Ja, geweldig. Ja, hier is eraan het goed, maar goed. Nee, helemaal leuk. Helemaal super. Want houdt hij zo lang op skip? Nou ja, mooi elkaar en zo'n mooi speeltje ervan, dat verveelt nooit, no? Nee, dus nee, dat is prachtig. Ja. Je zit aan boord? Ik zit altijd bij de lieren, bij de Maastwaard en wat trimmen en dat is mijn ding wat, ja. Ja. Toen wist ik nog net erachter waar het lek zit, zat Steven het zei? Daar hingen we het oplast. We zijn nog wat zieker inderdaad, ja. Hoe is deze week ontnota voor jou? Ontnota, nou prachtig waren, daar markeert niks aan. Alleen we gingen de resultaten graag wat beter hebben. Maar goed, daar kunnen we zo door niet worden, de weekend er net om. Nee, zeker net. Misschien Joet ik wel weer een dag om het wat uit te vinden. Maar ja, dan kist het net zielen. Dus ja, wat dat betreft is dat ik wel weer dreig misschien. Joet, hebben je een sponsordag. Wat budget dat krijgt? Wat budget dat? Nou, wij hebben een hele grote aanhangploeg en sponsors. En die komen hier op een ponton. We hebben een groot ponton. En een sleeboot erachter en een grote koelkast erop. En dan maken we feest. Dat is altijd wel een feestje bij je. Ja, dat is altijd wel een feest. Ik denk, we hebben hier nu al een aardig eiland. Maar als je familie wegkomt, dan lees je een volle meerboten bij. Muziek erbij? Muziek erbij, ja. En een bult willen. Ja. En wat biertjes erbij, denk ik ook wel? Ja, zeker weten. Ja. Dat jij erbij, no? Vooral met het mooie waar, dan is dat wel lekker, ja. Maar er wordt nou nog net dronken omdat hij hem starten kunnen? Nee, absoluut niet. Nee. Dat na de wedstrijd. Geniet wat, Steve? Ja, nou, ja, we kunnen ook nog net drinken. No? We moeten eerst zielen en ik hoop dat er zield wordt. Maar ik ben er bang voor. Als je de waasberichten zegt, dan weet ik het net hoe het komt, Jood. Ik krijg nou terug dat alle wedstrijden Jood gekrost worden. Ach, nou ja, jammer. Ja, Claire, als je in het zielen kan, kan je het zielen. En dan hebben we een inhaaldag in deze weken. En dan moeten we die benutten. Dat vind ik net erg. Dat is mooi. Als het dan ook hebben we gedaan. Ja, je hebt het in de hoorn, hè? Dat is mooi het zielen gewoon zo. Je hebt wie nodig om zielen te kennen. Dat we dus wijzen bij Ichtenbregen, een inhaalwedstrijd. Prima? Ja, prima. Lauwer hier, dit is dus thuiswetter en vorig jaar hebben we het hier ook wel goed in. Nou ja, Lauwer, maar wat meer wien, Claire, zei is het. Ja. Ichtenbregen is ook mooi. Nou, hem gelukkig sponsor dus je weet de dag goed te filmen. Maar wat zul je hem van nou aan Dwan, de hele ploeg en het team dat hier bij elkaar is? We hebben zo'n speakerbroek hingie. We moeten wat vervangen, dus als de familie nog even een hingie was, dan best welkom. Nou, hartstikke leuk. Dus je daar even, als we er ontdaan komen, dan hebben we in ieder geval nog een wedstrijdelement op een dijk. Ja, dat we vinden wat uit, zei het. Ja, dat doe je meer aan boord of onderkant? Nou, dat doen we hier dan op het maar, ja. We weten nog net hoe, maar bij hier al die grote kraan en dus we vinden wel wat uit.
Hartstikke leuk. Ik wens je alsnog een hele mooie data. En ja, dan houden we je morgen weer in de gaten. En ik hoop dat je me erachter komen kunnen. Ik werd het lek zit en nog wat naar voren misschien kunnen. Dat doen we, dankjewel. Geniet van de dag. De wedstrijden worden dus al last. Je wordt in een spiekerbroek hangen. Misschien hebben we orenploegen. Ik wil wel wat betocht om nog een leuke dag ervan te maken. Maar ja, on het waar zult net lezen, want je kunt heerlijk zwemmen. En dat is natuurlijk wel fijn. Maar we willen jou wel zielen, want daarvoor komen we beginnen. De wedstrijden worden inhellen waasje bij Ichtenbregen.
En van Scootje de Streetbird binnen wij even terugvaart naar de Emanuel, mooi skipper Herre Hooghiemster. Debutant in de A-klasse. Ja, Herre, hoe gaat het? Nou, het kon wat beter. Op Joepen kon het net heel super. We hebben de 2 laatste worden. Een rondje draaien, door betonnen zitten. Nou, Juster ziet hier een bak bestuurwoord. Dan moest ik weer een rondje draaien. Uiteindelijk wel mooi ophellen naar het eerste plakje. Maar je nog even wat beter. Maar dat komt hopelijk nog. Is het oors in de Grutte A als in de B-klasse? Ja, het is, start is wat strakker, dichter op een lijn, hier rond. En totaal hier rond om foutjes te maken. En die maken we nog wel eens wat. Dus dat is wel een verschil. Ja. En bij de B hier, daar krijg ik wel even de rond voor. Dat krijg ik wel even ergens wel langs kerst. Of dat krijg ik wel even een foutje maken kerst. Dat lukt je net. Nee. Is het jammer dat je het net zield wordt? Ja, ik heb eigenlijk wel op hoop. Ik heb misschien hoop dat het eind van de dag nog wat zou komen. Maar het is blad en de blad stil. Dus ik ben wel blij dat het gewoon vroegtijdig is van de net terug. Dat is wel fijn, want dan is het clear, dat weet ik. Ja, maar dan is het duidelijk, hè? En hoe is het de hele dag maar te wachten? Dat is misschien wel het minste. Nou ja, als je hier is het wel oké. We zwemmen hier een beetje en zit je hier een beetje te zien naar de rest. Maar als de C en de B, die zus dan dabber in natuurlijk, ja, daar is niks aan. Het is wiet op het wetter, dus goede zaak dat het houdast is. Ja. Want Jim, die ploeg die zit hier al achter u op het volskip. Lekker een beetje het skaat op zocht, mooi een doek. Ja, dat doekje komt wat grutter, ja. Het doekje komt wat grutter, maar zit ze wat dichterbij ook hoor. Dus, dus ik wel weer gezellig. Ja. Zeker. Want hoe vullen je hem de dag dan via de wat zwemmen zoist? En... Ja, we zien correct op ding. Ik denk dat wij aan de sleet gaan en dan dingen dat men op een maat lezen. Ik inderdaad even wat zwemmen. Komen misschien nog wat meisjes langs. Dus even in die sleet zelf zien. Maar even zien. Ja, maar dat betinken. Want hoe is het zo om een weekend met elkaar om boord te leven? Ja, leuk. We hebben een volskip erbij en die hebben we helemaal inricht. Er zitten kermekes, zei je. Dus iedereen die zitten sinds dit jaar in. Van hier weer in groot sleepseel en nu zitten kermekes in, dus dat is ook wel fijn. En dat is mooi akkoord, dus dat is gezellig. Tapje aan boord, mooie tafel, dat mooie kroegje erin bouwt. Dus helemaal goed. Ja, superleuk. Dat klinkt gezellig en fijn dat je met eigen sleephutten hebben intussen. Ja, dan varen hier weer in groot hostel, dus dit is wel beter, ja. Ja, wat privacy heb misschien. Nou, supermooi. Ik hoop dat je hem nog een hele leuke middag hebben en dat je hem er nog wat moois van maakt. Want gelukkig is het mooi waar, maar ja, zielen hebben we hebben natuurlijk. Wij hebben niet even mooi waar, inderdaad. Lauwe ziel, ja, dat is leuker. Ja. Dankjewel. Herre Hooghiemster, wie dat skipper van de Emanuel.
Nou, we zitten hier heerlijk op het volskip van het Zwarte Wief. Mooi debutantskipper Johan van As. Johan. Ja, goeie. Hallo. Hoe van er bij hen nog samen een keer zielt, hè? Ja, wij gaan het hier op scootje zitten, hè? Ja, bliksem. Dat is wel een tierseline. Dat is wel een skofkelien inderdaad. Maar ja, toen ziet het nog bij de lieren. En nou, ze stond Helmhout. Hoe is dat? Nou, dat is wel een heel oor, denk je allemaal. Ja, dat is echt wennen. Ik moest het meestal aan wennen dat zo weinig zus. Want als het op het voordek, dan zust altijd alles. En achterop zus gewoon heel weinig. Dat is echt wel heel erg wennen. Ja, maar wel heel mooi. Ja, vind je het mooi werk? Ja, ik vind het hartstikke mooi werk. Ja. Nu heeft van de morgen ik even het wetter jongen. Hoe wie je dat? Nou, toen we het wetter opgingen, wie er nog correct een beetje wien. En dacht nou, als dit steenbloed, dan hebben we nog, dan hebben we een mooie wedstrijd. Maar dat, nou, even letter zakken terecht uit en toen wie het echt clear. Ja, en dan was een tientje dobber hier. Ja. En wacht je. En wacht je inderdaad. En dan zit soms nog een ton heen en weer in. En dan denk ik, nou, maar nee, dat is zo weinig wien, daar kist echt niks mee. Dan is het net een eerlijke strijd misschien en ik in een goede baan vanzelf. Nee, en dan wordt het echt heel veel lokzielerij. En dat is dan, nou dat kind heel leuk, als het goed uitpakt en het verkeerd pakt, dat is net leuk. Nee, dan is er niks zo. Een wedstrijd wezen. Ja, natuurlijk. Nu heeft het stokje oernaam van Jaap Hofstee. Dobie is de Vlien hier nog skipper hier op het Zwarte Wief. Ja, klopt. En waarom heeft het Helmhout terug, jong? Nou, ik heb het zandje niet in en ik wil wel eens roze in de december. Ja. Maar dan ben ik er alsnog, maar klaar. Maar maar het vergt een hele productief, dus ja. Maar het is wel lastig om helemaal los te laten. Ja, zeker binnen wel bij belutsen. Dat is hartstikke mooi. Hè? We komen nog voor het 10 uur, dus nou ja, in het dorp, dat moet toch een beetje terug in. Ja, want hoe ben je hem ooit begonnen? Hoe wij het begonnen binnen? Nou, als vriendenclub ben we echt begonnen. En dan zeggen we het scootjesiel wel eens op een veen op natuurlijk. En we dienen eerst een combine race, dat verhaal is wel bekend. Dus maar als ploeg zijn, dan zijn we nou maar een keer wat oors waren met z'n allen, hè, want daar riep maar in. Dus toen hebben we dat bedacht, nou, ik kan wel scootjes zielen. Dat is wel een mooi teamsport. Ja, die blikken, want er is het zoontje hier die in. Waar is nou aan boord? Ik zit nergens aan boord. Dus het is gewoon mooi op het volskip? Ja, ik ga gewoon mooi op het volskip. Dus ik zou wel als invaller, kan ik wel eens even mee, maar op zich vind ik het eigenlijk wel mooi om even van afstand te zien. Maar won mij dus mooi de hele weekend en de hele route lezen op het volskip. Ja, het grootste gedeelte wel. Misschien net alles, maar het grootste gedeelte ben ik hier wel bij, ja. Je hebt trouwens een prachtig volskip. Wat voor skip is dit? Dit is de Sterrenwind, wat goed is net, ja. Dus ja, mooi skip. Hem altijd mooi? Nee, dat scheelt nog wel eens wat. Elke keer wel roze op het moment. Nou zitten we hier een beetje op het bankje. Ja. Dit weer wel een hele orendij dan het verwachten is misschien. Of dat het hoopt hier is. Ja, wij hier echt wel hoopt op zielen. Joe toch nog even. Ja, dat wie wel heel mooi geweest. Ja. Zullen je hem Joe wan? Er binnen een grut die is nog even naar het dorp daar. Even een terrasje en even naar de boekenwinkel. En wat rondstruinen. Wij zitten hier hele goede verhalen en zwetsen en hele platte dingen weten vergoed. Dus daar houden we het er een beetje over. En we gaan straks varen naar Sleert. Ja. Maar een beetje shoppen dus? Ja, er wordt nou een terras gepakt en even shoppen. En straks gaan we weer verder. Ja, je moet het daar wel een beetje vol krijgen. Zoals je hier een mooi wedstrijdje kent. We hier wel een gouden plakje, maar dat lukt net. Nee, spietig genoeg, maar dadelijk ik wil toernooi Sleert. Ja, mijn jelle hoeken 3 kwartier gaan we die kant op. Ja. Dan hoop ik dat die dames of heren van het winkel in de boeken inslijn hebben, want die kerst misschien wel broeken, joh. Nou, daar kunnen we een peer mee omkrijgen. Ja, is echt zo. Nou, hartstikke bedankt dat we hier even welkom zijn bij het Zwarte Wief. Dus zielen in de C-klasse, hopelijk een mooie weg van start.
rustiger die man. Dat vind ik wel even chill. Ja, ja. Ben nu live? Live op televisie. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifpuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. Idema, duurzaamheid uit Roerij. www.idema.nl. Het Makkemerskoetsje snijdt door het water. KB Aluvrees snijdt net zo strak door aluminium. Wij maken bouwpakketten voor jachten en schepen. Puur vakmanschap tot op de millimeter nauwkeurig. Gemaakt in Makkum, gevreesd in Friesland. KB Aluvrees. Snij- en vreestechniek uit het noorden. Welkom bij Campernet in Drachten. We zijn dealer van Hymer, LMC, Carrado en Eriba.
Altijd meer als 80 campers op varieën, zowel nij als jong beroept. Campernet is echt specialist in onderhoud, reparaties en het inbouwen van accessoires. Team Campernet wiskt alle IFKS-deelnemers een soort succes en willen. Alles Sjen? Kom naar Drachten. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. At Da Vinci, we believe a yacht should bring peace of mind. That's why we pay the closest attention to the details that matter the most to you. Like the details you can see, the smart design features, and the choice of fabrics, materials, and colors you have made. But more importantly, we pay close attention to the details you can only feel. The way she handles both at high and low speeds, and the way she makes you feel when you're out on the water, having the time of your life. Da Vinci. Peace of mind. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. Jouw bedrijf. Af van al het papierwerk, dubbele handelingen. Wij hebben de oplossing. Directe en snelle toegang tot je data. Minder ham, meer voordeel krijgen. Studio AI T. Multiship Holland in Harlingen is dé werf met de meest moderne voorzieningen in het noorden. Coating, stralen en refits. We hebben dé passende oplossing voor alles op het gebied van scheepsbouw, onderhoud en reparatie. Tot 100 ton zet onze kolomzwijnkraan het keer binnen enkele minuten op de wal. En daarna rijdt onze transportwagen met een handomdraai de juiste hal binnen. Kijk voor alle mogelijkheden op www.multishipholland.nl.
IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten. Spietig genoeg, geen zielerij joert bij Heeg op de Hegeme, maar er is net genoeg wien om zielen te kennen. Maar we hopen vanzelfs dat dat mooi wel weer kan. En dan zoek ik toch even deze heren aan, want ja, die weten er alles van. Komt er morgen nog wat wien? Kunnen we morgen zielen zitten? Nou, ik hoop het wel, ik denk het ook wel. Sjoerd weet het misschien wel. Sjoerd, ja, je bent in Waarman vanzelfs in Bezielers, maar je hebt wel wat doel hoe het waren. Ja, maar net zo vol als Harmen, ja? Die had er echt wat meeste doel hoor. Nou Harmen, dan ben je toch wel aan de beurt. Ja. Morgen met de Sielt, ja, geen probleem, ja. Nou, goed op de jaren. De wordt morgen dus Sielt en dan bij Sleert, de fjouwer van de IFKS. En dan ben we er vanzelfs weer bij, dus ontmoen. IFKS TV waard mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal. En door Talsma Shipyards, Stienstra en Van der Wal, Idema Kozijnen, Campernet, Multiship Holland en Hego Buiten.